Het is feest en daar heeft vanzelf taart bij. Zo willen de vrijwilligers in het centje zetten. Niet een soort meidje. Het goede is dan wel dat je door te zorgen dat je hier een warme sfeer creëert met z'n allen. Dat je een open en vriendelijk huis hebt. Dat veel van zorgen worden weggenomen. En daar doen de vrijwilligers het al hier voor. Het Ljouwte Ronald McDonald Hoes is Sonnylien naast het MCL bouwd. Hier kunnen ouders van Ben die in het ziekenhuis liggen sliepen. De eerste jaren wie het dreig om de 8 kamers vol te krijgen. Een soort mensen vonden de eigen bijdrage van €15 per dag te heeg. Eén nacht is geen enkel probleem, maar als mensen hier lang op blijven maten, dan kan het aardig in de papieren rennen. En toen had op een gegeven moment de vrienden van het MCL, Stichting Vrienden van het MCL, die had zei, weet je wat, voor de mensen die in het Ronald McDonald Hoes, of alle ouders mag ik zeggen, die in het Ronald McDonald Hoes komen, daarvan betalen wij de verblijfskosten. De laatste jaren is de bezetting verdubbelen. Dat komt ook omdat het huis nou opengesteld is van mensen die een partner in het ziekenhuis lezen hebben. Lieka Sylvia de Rode uit het Grenzer Hoge Zand. Haar man leidt al 4 weken op de intensive care, omdat hij complicaties aan de darmen had. Hij is patiënt bij de obesitaskliniek in Ljouwer en kan daarom net dichter bij huis behandelen worden. Het geeft wel heel veel rust. Je kunt je eigen dingen hier gewoon doen. De bezoektijden zijn op de intensive care, hij ligt ook nog steeds op de intensive care. Die zijn dus gewoon wat verspreid over de dag. En daardoor is eigenlijk op en neerrijden gewoon niet te doen. En je kunt tussendoor wat rusten. Je hebt een eigen kamer. En de kinderen komen hier heel vaak heen. Eten vaak ook mee. En dus ik kan gewoon mijn eigen dingen gewoon blijven doen. Dus dat is wel heel erg fijn. Nou er ook plakjes voor een orendoelgroep in het Ronald McDonald Hoes. Jouwt het betieren wel wat betierzing. Maar als dat duidelijk uitlijst, dan is dat, ik vind het een heel helder verhaal. En ja, als het plak heeft, waarom zou ze dan geen gebruik van maken?